Zeker is prachtig van, maar dat betekent net dat het achter hem in Cordon allemaal maar. Bij de buurt. Heel mooi jongens, heel mooi. Dit is een zeer vrije foto. Zo nog bijna worden. Ik film je, Albert, doe maar eens foto ervan. Maar de bollijntje of net? Dan moet het even nog even Nou ja, Peter, aan je krijgen zetten, Jan. Heb je daar? Ja, maar een lijntje of Ja. Ja, zo. Zo? Zei het. Hup, de beek, kom op. Oh. De laatste. Cheers, Con. Blast! Ach, Johan, zie je. Verdomme. Dat ben al, ja sorry dat ik het zeg, maar dat ben Mongoolacties, ben ik serieus. Je zit hier op plank man, zelf flikker de ding om. Ja, dan is het €300 te me verdienen joh. Verdomme, dat ding zit hier. Sapdap. Đi hai cầu hay gì thế này, một cầu mà rồi cần hai cầu như kia kìa. Ở đó thì nói. Well, I just find all this energy too well. I mean, there's Nó bỏ tay. Chưa đi tuần lại. Engine out, somebody complain. All that noise. Yes. They wait for that turn. Okay, can everybody hear me?